Willen ga je even meenemen, want het zou zomaar de blinde darm kunnen zijn. Doe even wat strakker hoor, want hij... Oh. Ja, sorry. Ja. De plek waar ze daklozen hadden ontvangen, sluiten ze. Ik heb geld nodig. Ik heb wel een broodje kaas voor hem. De kans is groot dat het hierboven gebroken is. Oh nee. Nee, dat geeft niet, joh. Los ik zo meteen wel op. Dit is denk ik de eerste keer dat ik echt iemand meemaak die dan doof is. Gaat ze even pompen, ja? Ja, dat weet, hoort hij ook niet. Pompen. Welkom bij Ambu 146. Iedere week rijden we mee met Jeffrey en Tom van de ambulance Rotterdam-Rijnmond. Nou, we staan erbij. Ik zal het even zeggen tegen Jeffrey, die staat bij de koffie. Oh, al die Jeffrey, ik heb ons ingemeld, hoor. Ik ga een bakje pakken verder en eens kijken wat we gaan doen. Kom jullie maar eens naar het centrum, want ik begrijp dat jullie op de voet gevolgd worden vandaag weer. Dus gaan we eens kijken wat de dag ons brengt. Zo, dat doet de deur dicht. Ja, bij de dorpsweg. We hebben een rit hoor. Vlakbij. Nog 2 kilometer zijn we er al. Een dame, 78 jaar, die steek op de borst heeft en benauwd. Dat is de info die we hebben. Dus vandaar dat we met toeters en bellen rijden. Ja, dat zijn we zeker. En jullie zijn? Huisarts. Oh, hallo. Hallo. Hebben jullie ons erbij gevraagd? Nee. Maar hoe lang is ze dan? Ze heeft last van benauwdheidsklachten. Dag mevrouw. Hallo, ik ben Tom. Mevrouw, waar heeft u last van? Benauwd. Want u loopt een beetje te hyperventileren. Hè? Dus wat is voor u benauwd? Heeft u pijn of... Ja. Doe eens eventjes aansluiten. Ga even wat dingetjes meten bij u. Vindt u dat goed? Ik val ook iedere keer weg. Ja, maar dat komt misschien ook omdat u verkeerd ademt. Zo, zo gaat. Nee, u valt niet weg. Ja, longenbeleefsel. Rustig aan. Rustig aan. Oh, waar was hij nou eventjes? Hè? Ah, ze zat net wel een beetje... Het moment dat ze wegviel, zat ze een beetje apathisch naar voren te kijken. En ineens schoot ze weer terug. Kijk, ik moet eventjes een nieuwe, even de bloeddruk goed meten. Doe even wat strakker hoor, want hij... Oh. Ja, sorry. Ja, ik weet het. Ja, niet... Een velletje. Ja, dat deed ik niet expres. Maar... Heeft u al die werkjes zelf gemaakt? Ja. Van de diamond painting. Ja. Oh, jij hebt er gewoon nog verstand van ook? Ja, ja. De bloeddruk is goed. Hij wist zich gewoon AF, dat is nieuw. Luister eens mevrouw, u gaat toch even met ons mee. We gaan even naar het ziekenhuis, kunnen ze u even verder nakijken. Ik voel me echt niet goed. Nee, daarom gaat u ook met ons mee. We zien in ieder geval een onregelmatige hartslag. En blijkbaar bent u daar niet mee bekend. Dus misschien is dat nieuw. En is dat de oorzaak van het feit dat u zich niet lekker voelt? Ja, maar kijk, oh, het is echt... Kijk, en dan zo meteen... Het is een avenodaal escape ritme dan. Kijk, en dan schiet ze zo meteen ineens weer rechtop. Ja, hoor. Mevrouw, stel je voor dat er wat met u gebeurt. Wilt u nog gereanimeerd worden? Ja. Oké. Okay. Ik vraag heel vaak bij mensen die of ernstig al ziek zijn of die op leeftijd zijn, of ze toevallig daarover nagedacht hebben of ze nog gereanimeerd willen worden. Want heel veel mensen hebben daar toch al over nagedacht en die hebben een uitgesproken mening daarin dat ze niet meer gereanimeerd willen worden als ze een hartstilstand krijgen. Nou, dat hebben wij dan te respecteren en wij vervoeren toch mensen met een bepaald risico. Maar het kan ook zijn dat je dan, stel je wordt gereanimeerd en dan ga je ook weer een verschrikkelijk traject in. Nou ja, hoe komen ze eruit? Ja. Want je hebt toch schade aan het brein, hoe snel wij soms zijn. Er is toch een circulatieprobleem. Dus er komt minder zuurstof in je organen, waaronder je hersenen. En hoe kom je eruit? Word je dan zo'n bekend kasplantje, zoals dat vaak genoemd wordt? Dat inderdaad sommige mensen wel heel stellig zijn, ja, maar ik wil geen kasplantje worden. Terwijl als er inderdaad wel gelijk gestart wordt met reanimatie, wat natuurlijk... Mocht het in de auto gebeuren, wel gebeurt, ja, dan heb je alweer hele andere kansen dan inderdaad. Dan dat je inderdaad alleen thuis bent, want dan wordt de kans wel heel klein. Rustig lopen, naar mij kijken. Naar mij kijken. Ja. Zo. We treffen haar een beetje tachypnoïs aan. Beetje onrustig. Het leek een beetje in paniek te zijn eigenlijk. En ze blijft gewoon hyperventileren. Ja.
En af en toe een beetje die wegrakingen. En atypische POB. Ik heb verder niks gegeven hoor. Voorlopig heb ik ook geen verklaring waarom ze zo snel aan het ademhalen is. Want ze is toch rond de 25 per minuut. Mevrouw, beterschap. Allerbeste. Postlocatie Spijkenisse. Dus ook een... We gaan een stukje verderop. Ja, gaan we kijken hoe het daar is. Oh, ah nee. Bij de politie? Nou, we gaan naar de politiebureau. Ja, basisnummer is zwaar. Dan hoef je niet met de A1 naartoe hoor. Die zetten ze door van de politie. Er is een ambulance plaats voor een verwarde man die bureau is binnenkomen lopen. Via de politie werd hij erin geschoten, dus vandaar A1, maar hij wordt naar beneden afgeschaald. Afgeschaald. Juist. Hallo. Speak English? Nee. Een beetje Nederlands? Nee, Nederlands. Welke taal spreekt hij? Turks. Ja, maar Turks is ook niet zo goed. Turkisch. Okay. We zijn voor je op zoek. Graag nog een moment geduld. Tolk. Oké. Kom eens, kijk eens. Geen pinpoints of hele grote pupillen. Dat is allemaal normaal. Zie je? Ja, dat is graag toch niet. Maar dat is oud of niet? Dit is denk ik van gisteren. Oh jee. Zie je, hij heeft er 1, 2, 3, heeft het hechtingen. En twee andere. Oh, ook pijn, sorry. Sorry. Maar dit zijn nog sokken uit het ziekenhuis volgens mij, die anti-slip sokken. Ja. Heb je ergens pijn? Bir yerin ağrıyor mu? Göğüs kafesim, kalbim, baş dönmesi ve başım ağrıyor. Okey, ik snap de rest ook wel weer. Bugün slaapprobleem. Niet geslapen vannacht. Nee. Dus je bent bekend met te veel alcohol drinken. Heb je vandaag nog alcohol op? Nee. Helemaal niet. Alcohol, slapen. Ja, met alcohol slaap je. Ja. 80% van onze werkers communiceren. Ik bedoel, we komen bij een patiënt, we moeten in een korte tijd toch een beetje vertrouwen wekken, want we hebben informatie nodig. Wij zijn ze mee bekend, wij hebben ze nu last van. Maar als je niet kan communiceren, en bijvoorbeeld een taalbarrière, ja, dan moeten we creatief zijn. Wij kunnen ook de tolkentelefoon bellen. Nou, in dit geval heeft de politie dat toen voor ons gedaan. Die belde de tolkentelefoon. Dan kunnen we toch een soort gesprek voeren met de patiënt, waarbij je toch je informatie krijgt. Goeiedag, Tom hier van de ambulancedienst. Hallo. Ja, we treffen die man aan bij het politiebureau en hij is wat aan het trillen, is gisteren geslagen. Dus ik wil toch eigenlijk weten van hoe het met hem gaat, waar hij met name last van heeft en of hij medische zorg nodig heeft of iets in die richting. Dokter, saat 1'den 2 acım var mı? Benim şu an çok normal değilim zaten. Rotordan. Ben ik geslagen. Naar het ziekenhuis geweest. Ik voel me niet goed. Ik heb last van duizeligheid, weinigheid. De plek waar ze daklozen hadden ontvangen, sluiten ze. Ik heb geld nodig. Helemaal niks, geen verblijfplaats. Niks. En sinds wanneer heeft hij daar last van? Daar ben ik thuis onder. Maandag, sinds ik die klap heb gekregen. Kunt u vragen hoeveel hij normaal drinkt op een dag? Hoeveel alcohol? Şunu söyleyeyim. %10 biralar var. 5-6 tane falan alıyorum uyumak için. Natuurlijk niet, daar heb ik sowieso geen alcohol gehad. Soms halve fles bier, soms van die 10% geconserveerde bier. Daarvan neem ik dan 5-6. Ah, oké. Okay. Ja, dus normaal drinkt hij wel veel, maar nu al 3 dagen niet. Ja, dat zou best wel daar vandaan kunnen zijn dat hij zich niet zo lekker voelt. En wat is nu daadwerkelijk zijn hulpvraag? Wat wil hij nu? Je hebt yapabilecekleri varsa yardımcı olabilecekler. Ik heb geen verblijfsplaats. En ik voel me nu heel erg beroerd, nog steeds te weinig. Ik zou graag nog een paar dagen in het ziekenhuis opgenomen willen blijven. Dat ze mij misschien kunnen behandelen. Ja, hij wil eigenlijk gewoon een onderdak hebben. Ja, en daar is een ziekenhuis niet voor. Dus in die zin konden wij hem uiteindelijk ook niet helpen. En hij is niet voor niets ontslagen. En dat hij klachten houdt, dat zal enerzijds zijn van de ontwenningsverschijnsel van alcohol en anderzijds ook nog van de verwonding. Dan heb ik eigenlijk geen reden om hem mee te nemen naar het ziekenhuis. En dan moet hij inderdaad elders hulp gaan zoeken. Maar je hebt dus net naar het ziekenhuis gebeld en die zei eigenlijk... Ja. Nou, ik wilde weten, wat hebben ze nou allemaal gedaan gisteren? Alle controles waren gewoon verder goed, dus hij is uiteindelijk met ontslag gestuurd. Ja. En nu is een hulpvraag eigenlijk
niet op medisch vlak, maar meer op... Voor onderdak, als ik denk dat ja. Ik nu 2 dagen het ziekenhuis in ga, ben ik in ieder geval weer twee dagen onder de pannen. En dat hij zich beroerd voelt, snap ik. Ja, dan ga ik hem gewoon weer in de wacht zetten. Ja. Dan ga ik kijken wie ik voor hem kan bereiken. Ik heb wel een broodje kaas voor hem. Nee, maar weet je, ik snap dat je hem... Ja. Dat je denkt van, wat geef ik maar. Als ik al mijn broodjes kaas ga geven, dan heb ik zelf niks meer. Dan heb, ik uiteindelijk jouw broodje kaas weer nodig. Maar medisch gezien, geen reden tot vervoer. Ja. Ik wens je het allerbeste. Dankjewel. Oké. Okay. We zien best wel veel schrijnende gevallen. En heel veel dak- en thuislozen ook. En ja, armoede, eenzaamheid. Ja, wij kunnen niet iedereen helpen. En, je dan probeer dan ook wel je professionaliteiten dan toch wel boven te zetten. En realistisch te zijn van dat je vanuit je persoon ga je op dat moment. Dat gaat gewoon niet. En we hebben heel veel hulpinstanties. Maar goed... deze man was ook nog illegaal in Nederland, dus die vist overal buiten het net. Want we hebben gewoon hulpmiddelen, opvang en dergelijke. Ja. Heb jij een schappenpakje? Mooi hè? Ja. Papa is de beste. Oh. Ja. Vriendin in elkaar gezakt, epileptische aanval. Die rijdt ook gewoon, door rood, ja. Wat zijn? 23 dacht ik, dus jong. Hallo dame, oh, rustig, ik ben van de ambulance. Hallo. Oh, relax. Je hebt volgens je vriend een epileptische aanval gehad. Wat heb jij gezien? Ik heb niks gezien, ik zat aan het werk. Ja. Ze stond op en ze viel in één keer zo voorover tegen de muur aan. Ja? En ze begon te spartelen en te slijmen uit de mond. Heeft ze dat wel eens meer gehad, epilepsie? Gewoon helemaal gezond als een vis? Ja. In hoeverre een vis gezond is? Ja. Zullen wij even naar de bank gaan? Dat we even op de bank gaan zitten? Dan gaan we even nakijken. Dus ze gebruikt geen medicijnen? Alcohol, drugs gebruikt? Nee, alleen van het reguliere broodje had te roken. Er komt nu wat meer bij. Weet je wat er gebeurd is? Nee, ik heb echt geen idee. Ik heb echt niets meer. Ze praat nu denk ik wel anders dan dat ze normaal doet, hè? Kan ik me voorstellen. Maar wie zijn wij? Zonder te spieken. We zijn van de ambulance. Echt? Ja. Je bent onwel geraakt. Je was buiten bewustzijn. En het lijkt erop alsof je een epileptische aanval hebt gehad. Welke dag is het vandaag? Uit je hoofd. Niet spieken. Niet uit je hoofd. Nee, je bent nog een beetje wappie, maar dat past er ook wel een beetje bij. Wat wij heel vaak zien, mensen die een epileptische aanval hebben, die zijn de eerste 10 tot 30 minuten, het verschilt een beetje per persoon, zijn ze vaak wat in de war, ze weten niet wat er is gebeurd, ze praten wat raar. Heel onrustig. Ja, we noemen het, ze zijn dan postictaal, zoals dat in medisch vakjargon een beetje heet. En dat past bij het beeld wat ze daarvoor hebben gehad. Hè. Er is zeg maar, een soort kortsluiting gebeurd in het hoofd en... daar moeten ze nog van herstellen en dan zijn ze in de war. He, je bent onwel geworden, je bent gevallen. En het lijkt erop alsof je een epileptische aanval hebt gehad. Maar je bent daar niet mee bekend, hè? Je bent gewoon gezond, toch? Ja, gewoon normaal. Ja. En omdat ik denk eigenlijk dat het gewoon een beetje moe is. Maar we willen je wel even meenemen, want een neuroloog moet toch even naar je kijken. He? Want waarom heb jij een aanval gehad? Dus we willen waarschijnlijk een scan maken van het hoofd. Dus we gaan het bronchaal in orde maken, dan willen we je even meenemen naar het ziekenhuis. Je krijgt een infuusnaaldje voor de zekerheid. Want als je nog een keer een aanval krijgt, kunnen we gelijk medicijnen geven. Komt een gemene prik. Wow, deze is pittig. Ja, deze is gemeen. Ja, maar als je eenmaal zit, dan kunnen we er alles mee. Godzonde. Nee, dat geeft niet, joh. Los ik zo meteen wel op. Ga je mee? Kom maar staan. Zullen we eens het bedje in orde maken even? Dat is misschien ook wel een goed idee. Dat was een fase nadat iemand in zult hebben, heel plukkig, heel onrustig. Ja. Zie je, dat zie je heel erg. Zie je, ze snappen het allemaal niet en ze zitten overal aan te trekken en aan te doen. Kom, we gaan naar de gang. Naar de gang? Ja, naar de gang. Zo, tuut, is achteruit. Ja, zakken maar. Een bekend beeld hoor, wat toch een beetje niet... Kijk hoe groot ik ben. Straks ben je wat meer jezelf. Dat komt wel weer goed. Daar ben ik blij mee. Ja. Ja. Ja, is goed. Wij wachten hier. Ik schrijf alvast in. Joe, doeg.
23-jarige dame die al enige tijd last heeft van licht gevoel in het hoofd. Wij treffen haar aan, nog liggend op de grond, reageert op aanspreken. En zoals je ziet, een bult op haar hoofd. Waarschijnlijk van de verwarming waar ze tegenaan is gevallen. Medisch blanco. Geen medicatie gebruik. En dus al langere tijd last van licht gevoel in het hoofd. En nu was het erger, totdat ze omviel. Dat is een beetje het verhaal, hè? Ja. Ga ik je inschrijven. Kom ik zo bij je terug. Nou, beterschap. Dankjewel. Beste, succes. Nee, joh. 46, Vrij Maanstad. Dat is ontvangen, maar eentje doen we toch. Ja, eentje. 57 jaar. De melder zegt, ik veel pijn rechterkant zij buik. Dat is de melding. Ik ben Tom. Ik ben Jeffrey. Vertel, waarom zijn we hier? Meer dan 3 dagen geleden zo'n soort krampen. Maar je hebt geen pijn op de borst verder. Nee, dus echt hier doet het zeer. Mag ik even kijken naar de buik? Oké, adem eens in. Adem eens helemaal uit. Ah, er zijn toch spieren van ze. De hele zijkant hier doet zeer. Ja. Ja, misschien wel appendix. 37,8. Iets verhoging. Rechterbuik doet zeer. Spierdefans. Ik ga je even meenemen hoor, naar het ziekenhuis. Ja, het zou best wel... Heb je nog een blinde darm of is je ooit weggehaald? Ik zag geen litteken, maar... Nee. Maar dan ga je even meenemen, het zou zomaar de blinde darm kunnen zijn. Hè? Die ontstoken is. Gaat het? We krijgen zoveel tegen de misselijkheid. Nou, ik word emotioneel van. Naast Sabel. Ja, ondanks de ton. Gezien. Nou, dan gaan we hoor niet schrikken. Zo. ...46, Vrije EMC. Geef ik even richting Berkel. Ja, richting Berkel. Er is een dame gevallen. Dan is ook de vraag, waarom is ze gevallen? Is ze uitgegleden of is ze onwel geworden? Maar dat gaan we allemaal uitzoeken. Ze zit op een stoel in de Albert Heijn, dus we gaan even naar de appie. Broodje kaas halen, hè? Zo, hoppakee. Vertel, wat is er gebeurd? Ik struikelde over een tegel. U struikelde? En toen? Ik heb op mijn hand gevallen en mijn schouder. Waar doet het zeer? En mijn schouder vooral en mijn hand. Hierboven? Ja. Daar. Ja. Wat we gaan doen? Want het zou, de kans is groot, ik heb bijna dat het hierboven gebroken is. Oh nee. Maar goed, we gaan er straks verder naar kijken. We gaan nu eerst even iets tegen de pijn geven. Graag. Deze arm uit de mouw halen. Dan geef ik u in deze arm een infuusje. En dan kunnen we u wat geven tegen de pijn. Dan zullen we even kijken of iets van een sling... Komt de gemene prik? Als u de pijn het cijfer moet geven. 0 is geen pijn. 10 de allerergste. Wat voor cijfer geeft u het nu? 9,5. Nu 9,5, oké. Nou ja, helemaal naar 0 kunnen we het alleen helaas niet krijgen... als het misschien maar een beetje een 7'tje wordt. Toch? 6,5. Doet u het daarvoor? Ja. Dan gaan we zo meteen proberen die jas uit te doen. En dan maken we van uw sjaal maken we een soort band... om uw arm in te laten hangen. Je mag hem zelf ook begeleiden en probeer uw arm... Gaat het zo een beetje? Ja. Laat hem eens hangen. Laat de schouder los. Laat de schouder los. Spannen maar een beetje. Voelt dat goed? Ja. Heeft u het idee dat de pijn iets gezakt is of totaal nog niet? Ja. Dat wel. Kijk. Help ik even met de benen. Dan gaan we hoor. 1, 2. Dus, Toch die 6,5. Hebben we toch een beetje waar kunnen maken. Ja. Goed zo. Mevrouw is echt gestruikeld en ten val gekomen. Nou ja, verdenk eens een kapitale humerusfractuur zoals je ziet. Ja. Door het gewicht van de elleboog wordt je eigenlijk rechtgetrokken en dan doet het minste zeer. Want iedere beweging van dat loszittend bot, ja, dat geeft gewoon die pijnprikkel. We melden ons weer beschikbaar bij de meldkamer. En ze hebben gelijk een rit voor ons, maar we gaan het zo zien. 50 jaar oude man, niet bij kennis. Mogelijk ook alcohol intoxt.
Hij is bij een bedrijf verder binnengelaten. Jullie worden opgevangen. Goedendag. Er was bij jullie iemand binnengewandeld. Ja. Meneer kan niet praten. Hallo. Meneer moet praat gebarentaal. Doof. Oh. Ik kan bepaalde gebaren, maar de taal, nee, officieel niet. Je kan niet horen, nee. Hij is doof. Ja, dat is lastig. Kennen jullie dat of... Wat gebarentaal? Nee, ik ken wel een paar aantal gebaren, maar die zijn niet zo netjes. We zagen een bankklant van over de zaak voorbij gaan. Hij viel die tegen de muur aan en hebben we hem maar naar binnen genomen. Ja. Toen lacht hij een beetje zo. Ik was even laten gaan. Maar ja, hij kan niet op zijn benen blijven staan. Ruik je alcohol of niet? Heel veel, ja, mijn geur is nog niet helemaal goed. Maar je ruikt hem hier al. Dit is denk ik de eerste keer dat ik echt iemand meemaak die dan doof is. En ik heb ook later opgezocht dat de ene gebarentaal in het ene land ook de andere niet is. Oh, zeg maar, want meneer was, ja, meneer was ook Oekraïens. Dit is wel echt even lastig. Nou kom ik vaak mensen met een taalbarrière. Dan kunnen we altijd met een tolkentelefoon bellen. Heb jij je pasje? Van jou. ID-kaart. Ja, paspoort van jou. Oh, kijk. Ja, super. Ja, dank je. Oh, ja, dat is opvang. Nou, dan weet ik al waar het is. Ja, want ik weet het al. Daar zit ook zo'n Oekraïne-opvang. Gaat ze even pompen, ja? Ja, dat weet, hoort hij ook niet. Pompen. Kleine, kom eens. Au, au. Ja, dat is, weet ook geen zin. Ook niet, au. Kom, prikje. 1, 2. Tak. 10-2. Ah, dat is op de grens. Heeft hij iets van zoete likeur op of zo? Nee, ik weet het niet. En dan gaan we in de richting dat wij gaan brengen of gaan we met de nee, politie iets? Dit is nog geen reden tot... überhaupt vervoer. Met, hij kan natuurlijk wel lezen. Translate. Uit Oekraïne, hè, kon die. Ja. Persoonlijk, ik gebruik heel vaak Google Translate. Ja, het is fantastisch om soms een gesprek te voeren. En je hebt nog meer soortgelijke apps. Heb je drugs gebruikt? Zegt hij ja. Maar hij gebruikt ook medicijnen, hè? Hoe weet je dat allemaal? Omdat wij net in zijn tas hebben gekeken. Oh, wat is goed voor jou? Hey, wat is dit? Zit er wel. Hoofdpijn, voor de hoofdpijn. Ja. Dit is vitamine. En dit is maagbeschermer, omeprazol. Nou, we gaan even culinair zoeken. Heb jij Google Translate? Ja, Bisoprolol? Kijk, dat is netjes. Dat is voor de bloeddruk. Dat is duidelijk. Ja, dat is even niks. Patazol. Waar is dit voor? Voor te poepen. Ja, hoe ga ik dit nou weer doen? Ik denk dat je het even moet titelen. Jeetje. Maar gaat hij zelf of gaan wij daar iets faciliteren? Ja, dat is een taxi. Nee. Wil je naar huis? Ja. Huilen. Hij wil slapen. Het is 3 minuten lopen, dus als we nou... Het is 3 minuten lopen dat we een zwieper geeft? Ja. Dan ja we... Je kan hem op... Nee, dan valt hij hier een gat in zijn hoofd en dan gaat hij... Nee, dan hebben we een probleem. We brengen je naar huis. Nou, op hoop van zegen en dan rijden we gewoon heel hard weg. Hij is helemaal blij. Dat kan niet. Nou ja, goed. Als hij het herkent als thuis, dan zitten we warm, toch? Nou, hoop ik dat hij het herkent. Ja, goed. Ja hoor. Kijk. Oké. Okay. Ja, dat is lastig. Nou kom, loop ik even mee naar binnen. Nou hoop ik niet dat hij weggestuurd wordt omdat hij dronken is, maar dat... nou ja, bij de Leger des Heils mag je niet naar binnen als je dronken bent. High five, box. Kijk, de veiligen herkennen hem, dus ja. Hij liep recht door de lift in, dus hij wist de weg. Ja, nou, dit moet niet bekend worden dat wij gewoon mensen thuis brengen, nee. Want dit doen we normaal niet, maar goed. Maar in oplossingsgericht denken is dit denk ik wel het beste. De beste, voor iedereen. Ja, is dat ook denk zorg, ik ook. Dus, nou, ga ik ondertussen een beetje koers naar Barendrecht. Ja, het is 5 uur. Ja. Lijkt me helemaal prima. Of 4 minuten de tijd om daar te komen. Ik moet nog 10. Ik denk niet dat dat gaat lukken. Nee. 146. Ja. Arie. Nou, deze man die had gewoon 1 borrel te veel op. Wilde graag naar huis. We hebben maar hem thuis gebracht. Dat was beter voor iedereen. Dus we zijn weer klaar. En onderweg naar de Barendrecht. De Barendrecht. Hey, duidelijk. Eentje te veel. Het kan gebeuren. Ik gooi jullie eruit. Ik wens jullie een avond. Bedankt voor vandaag. Graag gedaan. Werk ze nog eventjes. En tot de volgende. Zou je het aanraden, jullie beroep aan onze kijkers? Ja, tuurlijk. Ik heb zelf het leukste beroep wat er bestaat, vind ik zelf. Ja. En we hebben ook wel goed kunnen laten zien natuurlijk nu dat het echt niet alleen spektakel is. Maar dat het echt, je moet het echt wel doen voor de patiëntenzorg. In dat opzicht moet je het niet doen omdat je spoedrijden zo leuk vindt. Dan heb je het denk ik niet naar je zin. Je doet het echt voor de patiënt. Zeker Rotterdam natuurlijk, hè?
Stad, platteland, industrie, haven, we hebben alles, evenementen, dat is gewoon leuk. Je glundert echt bijna. Ja. Nee, ik ga fluitend naar mijn werk. Ja. Ook weer fluitend naar huis, maar zeker ook fluitend naar mijn werk. Ja. Je hebt nog een rolootje hier liggen. Ja, nog twee. Ja. Ik denk goed wat je met de laatste doet, hè? Veel dank voor jullie werk en veel succes. Ja, en jullie bedankt. Dankjewel, en jullie bedankt. Tot ziens.